Romana Antur, boa tarde. Romana Antur, boa tarde. Romana Antur, boa tarde. Danke. Feliz dia domingo para cada nang. 3 horas abate e nós estamos começar. Eu que pedi tour para, por favor, pagar o telefone ou pôr ele silent. E lá nos lanta para e receber nós nós santo sacrifício de missa. Nós temos pastoral medewerker Peter Derks, que é bom amigo de mim, que lote para serviços de palavra para nós. Me desejamos serviço com hope e devoção. Goedemiddag allemaal. Wij zijn hier samengekomen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gaat u zitten.
Welkom allemaal in deze viering van woord en communie van de 6e zondag van Pasen. Dank je wel voor jullie uitnodiging dat ik hier vanmiddag voor jullie mag voorgaan. Beste mensen, op donderdagavond 8 mei stelde onze nieuwe paus zich aan ons voor. Leo XIV. Daaraan vooraf gingen een paar spannende dagen voor ons en ik denk ook voor de kardinalen. Wat zouden de kardinalen voor een paus gaan kiezen? Iedereen zat een beetje in spanning. Maar de kardinalen zeiden al voorafgaand aan het conclaaf: laat de Heilige Geest de nieuwe paus kiezen. Daarop willen wij vertrouwen. De Heilige Geest die ons wil helpen, ook ons, om de beste keuzes te maken. En dan kunnen wij ons, ik kan mezelf de vraag stellen: roepen wij, roep ik de Heilige Geest wel eens aan op spannende momenten? De lezingen van vandaag roepen ons op om te vertrouwen in de Geest, elke dag. Laten we hier aan het begin van ons samen zijn nog meer proberen open te gaan voor de Geest. Laten we ook tot inkeer komen en samen het gebed bidden om ontferming. En daarbij ontsteken we wierook in de hoop dat onze gebeden als wierook mogen opstijgen naar God en ook onszelf vol mogen maken van Gods aanwezigheid. We bidden het gebed om ontferming midden op bladzijde 2. Heer, wij zijn gedoopt tot mensen naar uw hart. Blijf ons nabij en vuur ons aan tot daden van liefde. Heer, ontferm u over ons. Christus, in uw liefde voor ons bent u tot het uiterste gegaan. Houd ons gaande in uw spoor, hoe moeilijk het soms ook is. Christus, ontferm u over ons. Heer, u daagt ons uit uw rijk van liefde te vestigen. Blijf ons roepen met uw woord. Heer, ontferm u over ons. De almachtige God zal ons genadig zijn, want hij is groter dan ons hart en hij weet alles. Hij vergeeft ons onze zonden en brengt ons naar eeuwig leven. Amen. Amen.
Laten wij bidden. Goede God, soms stonden wij voor moeilijke keuzes. Wij waren bang om de verkeerde weg in te slaan. Maar Gij, God, bent toch bij ons? Gij schenkt ons toch uw wijsheid? Wij bidden u, maak ons deze viering open voor uw geest. Help ons om rust te vinden in ons hart en op u te vertrouwen. Dan kunnen wij leven ten volle. Jezus Christus achterna. Amen. Eerste lezing is genomen uit Handelingen. In die dagen verkondigden enige mensen die van Judea waren gekomen aan de broeders de leer. Indien gij u niet naar Mosaïs gebruik laat besnijden, kunt gij niet gered worden. Toen hierover oneenigheid ontstond en Paulus en Barnabas in feile woordenwisseling met hen raakten, droeg men Paulus en Barnabas en enkele andere leden van de gemeente op met deze strijdvraag naar de apostelen en oudsten in Jeruzalem te gaan. Deze besloten samen met de hele gemeente enige mannen uit hun midden te kiezen en met Paulus en Barnabas naar Antiochië te sturen. Judas, bijgenaamd Barsabas, en Silas, mannen van aanzien onder de broeders, en hun het volgende schrijven mee te geven. De apostelen en de oudsten zenden hun broederlijke groet aan de broeders uit de heidenen in Antiochië, Syrië en Sicilië. Daar wij gehoord hebben dat sommigen van ons u door woorden in verwarring hebben gebracht en uw gemoederen hebben verontrust, zonder dat ze van ons enige opdracht hadden gekregen, hebben wij eenstemmig besloten enige mannen uit te kiezen en naar u toe te sturen, in gezelschap van onze dierbare Barnabas en Paulus. Mensen die zich geheel en al hebben ingezet voor de naam van onze Heer Jezus Christus. Wij hebben dus Judas en Silas afgevaardigd, die ook mondeling hetzelfde zullen overbrengen. De Heilige Geest en wij hebben namelijk besloten u geen zwaardere last op te leggen dan het strikt noodzakelijke. Namelijk u te onthouden van spijzen die aan afgoden geofferd zijn, van bloed, van verstikt vlees en van ontucht. Als gij uzelf daarvoor in acht neemt, zal het u goed gaan. Vaarwel. Woord van de Heer. Salmo responsorial, ta Salmo 6. Refrán te bisa, mare pueblo nang o Dios por alababu, tur gente alababu. Nostur? Mare pueblo nang o Dios por alababu, tur gente alababu. Que Dios tenha piedad de nós e bendicionar-nos. E mostra-nos sonrisa de sua cara, para o mundo turgene conhecer a vontade. Den tur nação e salvação que bo atrece. Nos tur. Mare pueblo nang o Dios por alababu, tur gente alababu. Mare tur pueblo por sentir contento. Ojalá não por canta de alegria. Pa sobra lobo juzga nação com justiça. Botagia tur pueblo riba mundo. Mare pueblo nang o Dios por alababu, tur gente alababu. Terra aduna su cosecha. Dios, nos Dios, quiere dar una bendición. Sí, Dios manda bendición para nos. Laga tur esquina di mundo respete. Mare pueblo nang o Dios por alababu, tur gente alababu.
De Heer zal bij u zijn. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: als iemand mij lief heeft, zal hij mijn woord onderhouden. Mijn Vader zal hem liefhebben. En wij zullen tot hem komen en verblijf bij hem nemen. Wie mij niet lief heeft, onderhoudt mijn woorden niet. En het woord dat gij hoort, is niet van mij, maar van de Vader die mij gezonden heeft. Dit zeg ik u, terwijl ik nog bij u ben. Maar de Helper, de Heilige Geest, die mijn Vader in mijn naam zal zenden, hij zal u alles leren. En u alles in herinnering brengen wat ik u heb gezegd. Vrede laat ik u na, mijn vrede geef ik u. Niet zoals de wereld de vrede geeft, geef ik hem u. Laat uw hart niet verontrust of kleinmoedig worden. Gij hebt mij horen zeggen, ik ga heen, maar ik keer tot u terug. Als gij mij zoudt liefhebben, zoudt gij er blij om zijn dat ik naar de Vader ga. Want de Vader is groter dan ik. Nu, eer het gebeurt, zeg ik het u, opdat gij, wanneer het gebeurt, zult geloven. Tot zover de woorden uit het heilig evangelie. Beste mensen, we hoorden daarnet in de Handelingen van de Apostelen, de eerste lezing, hoe de eerste christenen werkten aan een hechte gemeenschap. Als je pas net als groep bestaat, kan het een hele klus zijn om goede afspraken te maken met elkaar. Denk ook maar aan een politieke partij. Dan hoor je nog wel eens de uitspraak: we willen wel alle kikkers in de kruiwagen zien te houden. En dat gaat net zo goed op bij bijvoorbeeld de oprichting van een koor of de oprichting van een christelijke groep enzovoort. Ja, afspraken en regels heb je ook nodig in je eigen kleine gezin en familie om te kunnen samenleven. Dus zo ook in de nieuwe kerk, in het begin van ons christendom. De eerste volgelingen van Jezus waren natuurlijk allemaal Joodse mensen. De mannen waren 8 dagen na hun geboorte besneden. Dat was een eeuwenoud gebruik. Maar moesten niet-Joden die volgelingen van Jezus werden, zich nu ook laten besnijden? Daar werd stevig over gediscussieerd. Er werd zelfs een lange reis gemaakt om goed met elkaar te kunnen spreken. Er werd ook gesproken over wat de Heilige Geest onder niet-Joodse mensen al aan wonderen had verricht. Ieder mens, werd er gezegd, werd er geloofd, is geliefd bij God. En zo werd het thema besnijdenis in een veel bredere context geplaatst. En dan lezen we: de Heilige Geest en wij hebben ter lange leste besloten om slechts een paar strikte noodzakelijke wetten aan te houden. In het evangelie
spreekt Jezus zelf uit wat de kern is voor hem. En nou zit ik hier in een gemeenschap die ik eigenlijk nog niet zo goed ken. En ik zou eigenlijk best wel benieuwd zijn wat voor u de kern is van Jezus' boodschap, van het evangelie. Ik heb een losse microfoon gekregen. En ja, even kijken hoe die aan moet. Ja. Dankjewel. Ik hou zelf heel erg van gesprek. Ik ga vaak voor in de Lucaskerk en de mensen schrikken wel eens als ik een keer een microfoon voor hun neus hou. Ik heb het ooit meegemaakt in een kerk waar het vaker gebeurde. En dan gingen de mensen het liefst helemaal achter in de kerk zitten, want er kon de snoer niet komen. Oké, maar ik heb begrepen dat jullie hier best wel iets op willen zeggen. Is er iemand die zegt van ja, ik wil er wel op reageren, wat de kern is voor mij van het evangelie? Of schrik je dan toch nog een beetje van zo'n vraag? Want we houden er ons regelmatig mee bezig, hè? Elke week, misschien wel elke dag. Dat we lezen in de Bijbel, dat we bidden. En wat is nou de kern van wat Jezus wil zeggen? Nee? Toch niet? Is er iemand die zijn hand wil opsteken? Oké. Ja, oké. Hartstikke mooi. Dan ik maar. Als niemand het doet, dan zal ik het maar doen. Jezus heeft ons lief. En dat wanneer je, dus altijd als je iets doet, dat je weet dat je vanuit die liefde van de Heer moet handelen. Wanneer je dat niet doet, ja, dan kan het zijn dat je dus niet handelt vanuit wat Jezus wilt. Dus dat doe ik ook altijd als ik iets doe, vraag ik van, is dit iets wat Jezus zou doen? Vanuit liefde. Dus dat is. Ik ben er heel blij mee. Ik word er heel blij van. Is het iets wat je vanuit de liefde van de Heer doet? Ja. Eigenlijk is het gewoon heel erg gemakkelijk, hè, ons evangelie. We hoeven alleen maar erover na te denken, want ik ben het namelijk met je eens. Dat ook nog. Maar is er iemand die zegt, nou nee, maar ik vind het eigenlijk nog weer iets anders liggen, genuanceerder, weet ik wat. Nou mag je nog reageren. Ja, kan straks ook bij de koffie, geloof ik nog, hè? Of niet? Weet ik niet. Ja? Zijn we het daarover eens? Vanuit de liefde van de Heer. Ik kom iemand tegen in mijn dagelijks leven, die zegt altijd, als ik niet meer weet wat ik moet doen, dan zeg ik, wat zou Jezus doen? Daar heb ik een jaar of 10 van hem voor de eerste keer gehoord. En toen dacht ik, eigenlijk is het zo simpel, hè? Als ik het niet meer weet. Maar en toch, zo zeg ik het dan, eigenlijk is het zo simpel. Maar eigenlijk vind ik het ook weer niet zo simpel. Dat zeg jij ook. En daar heb je ook een bijzondere gedachte bij. Daar ben ik dan ook nieuwsgierig naar. Mag dat? Ja, het laat je toch wel ook. Ja, ik vind het best wel moeilijk, omdat iedere keer als je een stap neemt, dan moet je nadenken. Dan moet je vaak je emoties, jouw manier van denken soms aan de kant zetten. En ja, ben je daar altijd bereid voor om dat te doen? Dankjewel. Ja, jouw eigen emoties. Want ja, soms reageren we heel snel en dan denken we naar de rand, dit was toch eigenlijk niet vanuit liefde gedaan. Maar ja, ik vind ook het verhaal van Jezus wel een tegendraads verhaal. Want hij doet het voortdurend anders dan ik vanuit mijn neigingen zou doen. Namelijk, als iemand mij slaat op de ene wang, dan zegt Jezus, niet te snel reageren. Hè? Zou je ook de andere wang kunnen toekeren? Of als iemand, we hebben het allemaal denk ik wel eens, dat we zeggen, helemaal niks. En Jezus zegt, niet te snel oordelen, hè? Alsjeblieft. Ik zeg ook wel eens, oordelen mag wel, maar veroordelen vind ik altijd heel hachelijk. Want ik denk dat Jezus zelf ook oordeelde. Hij haalde het ook uit elkaar wat goed en fout was. Maar veroordelen, dan is het helemaal over. Dus ik vind het dan toch ook wel weer moeilijk om iedere keer na te gaan. Wat heb ik nou te doen? Ik zie jou knikken, dus daar zijn we het ook over eens. En dan hebben we vandaag Handelingen van de Apostelen gelezen. We hebben het evangelie gelezen. En dan troost Jezus ons eigenlijk. Want ik denk dan wel eens, oh help, ik moet het weer alleen doen. En dan is er een stemmetje in mijn hoofd, hopelijk ook in mijn hart. En dan hoor ik, wacht even, je hoeft het helemaal niet zelf te doen. Want je krijgt ergens kracht vandaan. Je moet vooral luisteren. De tijd nemen om te luisteren naar de stem van je hart. En in de Handelingen van de Apostelen krijgen we daarmee
Ze kwamen er niet goed uit welke regels ze wilden handhaven. Uiteindelijk bleken het er maar een paar te zijn. Maar ze riepen de Heilige Geest aan. En die hielp hun om de goede keuzes te maken. En dan heb ik bij de inleiding van de viering al gezegd, hoe vaak roep ik de Heilige Geest aan? Hoe vaak zeg ik, God? Nou weet ik het even niet. Zeg jij het maar of zegt u het maar. We hoeven het niet alleen te doen. We krijgen ergens hulp vandaan. Dat is toch mooi? En dan vind ik, als je dan luistert naar het evangelie, de Bijbelteksten van vandaag, dat het moed vraagt om te luisteren. Dat het moed vraagt om niet te snel te reageren. Maar ik ben het er eigenlijk helemaal niet mee eens. Want we hebben namelijk die social media. Hè? En dan gaan we heel snel vertellen. Niks, hè? En ik denk dan, en ook in de mails, even pauze. Laat ik het even bezinken. Ik heb dat ook wel eens. Dan krijg ik een mailtje. Denk ik kan er helemaal niks mee. Ik word er eigenlijk verdrietig van. En soms denk ik dan wel eens even wachten. Morgen reageer ik op dit mailtje. En ik denk dan niet gelijk aan de Heilige Geest, maar eigenlijk werkt het wel zo dat het even 24 uur is bezonken. Dat krijgen we vandaag in mijn ogen een beetje mee. Van Handelingen van de Apostelen en van het Evangelie van Johannes. Ik moest ook nog wel denken aan iets wat er de afgelopen week gebeurde. Toch nog een klein voorbeeldje. Vorige week zondag was er een hele grote demonstratie in Den Haag. Mensen vroegen aan mij, Peter, ga je ook mee? Maar ik had die middag nog andere dingen te doen. Er werd een rode lijn getrokken. En wij bidden in onze kerken voor de slachtoffers, de hongerigen in Gaza. En wij bidden dat de mensen die het voor het zeggen hebben, zullen zien wat de noden in Gaza zijn. Wij roepen, maar vanuit de regeringen wordt er maar heel beperkt op gereageerd, lijkt het. En vorige week zondag, er wordt gezegd, er waren 100.000 mensen bij elkaar. En ik ken mensen die er waren, en ik heb het ook in het journaal gezien, die zeiden, ik ga nooit demonstreren, maar nou wel. En ik ken mensen die er waren, en die zeiden, en er was toch een sfeer, je wilt het niet geloven. Er werd helemaal geen ruzie gemaakt, het perron zat helemaal vol, het was helemaal de kleur rood, en het was een en al vrede. Ieder mens wilde de goede kant uit. Er werd niet hard geroepen. Eén persoontje zou een vuurtje hebben ontstoken en die werd er gelijk uitgehaald, werd mij door een deelnemer verteld. Er was een hele mooie sfeer. En ons kabinet, we mogen er allemaal onze eigen mening over hebben, maar minister Veldkamp die kwam deze week met het voorstel om er toch maar eens over te gaan praten. En dan denk ik, hij is onder de indruk. Niet het hele kabinet is het erover eens. Maar hij heeft zelfs de mensen in de EU gevraagd, kunnen we het er niet over hebben. Nederland loopt weer eens een keertje voorop. Het gaat er niet over wat je er allemaal politiek van vindt, maar ik haal dit voorbeeld naar voren, omdat regeringsleiders heel beperkt willen luisteren, lijkt het soms. En als we dan in vrede demonstreren, dan kan er iets ontstaan. En zelf geloof ik dan dat de geest in Den Haag er wel bij was. De mensen die ik heb gesproken, die hebben gezegd, dit was een hele bijzondere sfeer. Hier werd geluisterd naar elkaar. Hier was gemeenschap. Fantastisch. Luisteren naar onze stem in het hart. Niet te snel reageren. Geloven dat de geest erbij is. Telkens weer tijd vrijmaken. Ik zeg het tegen jullie, maar weet, beste mensen, dat ik het ook tegen mezelf zeg. Ik ben maar gewoon mens van vlees en bloed. En iedere keer denk ik weer, pauze. Luisteren. We kunnen erin blijven oefenen. Dank je wel. Lieve mensen, en soms kunnen wij geloven dat we er helemaal alleen voor staan. Maar ten diepste, veel dieper nog, weten we dat God altijd met ons meedoet en ons helpt om op ons best te worden. Laten we dat samen uitspreken met de geloofsbelijdenis die staat op bladzijde 7.
Ik geloof in God, de God der beloften, die in het leven roept wat niet bestaat, die de verdrukten opricht en de balgen thuisbrengt. Hij is een levende God. Ik geloof in Jezus, die gekomen is om te zoeken wat verloren was, die zich heeft gegeven voor mensen, in één huis. Hij is de hoop van de wereld. Ik geloof in de geest van vrede en eenheid, die ons eenzelfde taal doet spreken, die waar zal maken al wat ons beloofd werd. Zij is de geest der belofte. Amen. Gaat u zitten. Laten wij bidden voor mensen die niet meer geloven in de kracht van luisteren. En voor mensen die de moed hebben om op te staan, ook voor visies die zij lastig vinden. Bidden wij voor mensen die niet meer geloven in de kracht van het luisteren. Mensen die bang zijn hun controle te verliezen. Mensen die het moeilijk vinden hun visie te relativeren. Dat zij open mogen gaan voor de wijsheid van de geest. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden wij voor mensen naar wie soms niet meer wordt geluisterd. Voor mensen die al lange tijd rouwen om het overlijden van een dierbare. Voor mensen die al zo lang worstelen met een ziekte of handicap. Voor mensen die getroffen worden door tegenslag op tegenslag. Om kracht bidden wij, Heer. Dat wij de moed hebben om er voor hen te zijn en te blijven. Laat ons bidden. Bidden wij voor mensen die leven in vergeten oorlogen. Mensen die leven in vluchtelingenkampen. Wij worden stil van zoveel leed. Goede God, wees hen nabij. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Wij bidden voor onze politieke en religieuze leiders. Dat ze open staan voor de lijdende medemens. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Tambe, Señor, nos te pedimos. Pature mama na mundo, Señor. E mama na agisinta de misa. E mama na casa. Para prosseguir guiando, Senhor. Para não seguir luta e seguir riba e bom caminho, Senhor. Oh, Senhor. Também nos queremos a awe, para tu desnanco a hasi anya. Para Faísa Lodovica. Para Rocha Rojas. Para Savi Requena. E para a senhora Astrid Palm na Corsol, que acompanha a mais de vida awe. Senhor, nós te pedimos para o bendicionar e para você seguir guiando o mundo aqui, Senhor. Oh, Senhor. Nós te pedimos, escucha-nos. Também nós te pedimos awe para pronta recuperação para Francisco Paulina, Senhor. Senhor, bosaco e mistério de Botata Santo. Bendicione, Senhor, para pronto e porta cerca nos bec a trobe, Senhor. Oh, Senhor. Nós te pedimos, escucha-nos. Também nos queremos a awe para esnanco, Senhor, a tuma de su reino. Para defunto Lita Trinidad. Para defunto Stanley Eima van Eima. Para defunto Ilona Weber. Para defunto Adel de Jesus. E para defunto Fransley Constancia.
Luz eterno, luz apanang. Também nós te pedimos, Senhor, para nos intencionar personal. Oh, Senhor, Nós te pedimos, escucha-nos. Er is nu de gebruikelijke collecte. En we zingen het lied wat staat onderaan op bladzijde 7. En ondertussen wordt ook de tafel klaargemaakt voor de dienst van de communie. Oh ja, neem me niet kwalijk. We hadden afgesproken dat we hier ook, het is nog steeds mei maand, een Marialied zouden zingen. En dan is er nu de collecte. We hebben hier
brood op tafel neergezet. Brood dat eerder in een Eucharistieviering is gezegend, geconsacreerd tot brood van Jezus, tot lichaam van Christus. Laten we, voordat we bij Jezus aan tafel gaan, samen het Onze Vader zingen. Jezus sprak, laat uw hart niet verontrust of kleinmoedig worden, maar vertrouw op de Heilige Geest, vertrouw op God. En God zal ons vrede schenken. De vrede des Heren zij altijd met u. En wensen we elkaar die vrede toe.
We bidden het gebed onderaan op bladzijde 9. Jezus Christus, u hebt gezegd, het rijk is nabij. En zelf bent u dichtbij gekomen, tot in ons midden. In u hebben wij gehoord en gezien wie wij zijn. Broers en zussen, deelgenoten van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Nu vragen wij, houd ons gaande als mensen van God, met ogen en oren wijd open, met een hart dat klopt en handen die uw liefde doen. Schenk ons aan elkaar. Bidden we samen. Hier verzameld bidden wij, houd ons gaande op uw weg en toon ons de Vader. Jezus Christus, u hebt gezegd, wie zijn leven prijsgeeft, zal het vinden. En dat woord hebt u vervuld. Gebroken als brood, vergoten als wijn, de geest gegeven in leven en sterven. Zo hebben wij u gevonden, dienaar van mensen, gezalfde van God. Nu vragen wij, blijf bij ons onderweg. Houd ons hongerig naar uw woord en dorstig naar gerechtigheid. Hier verzameld bidden wij, blijf bij ons onderweg. Geef ons deel aan uw geest van leven. Jezus Christus, u hebt gezegd, mijn vrede geef ik u. En u kwam door dichte deuren heen om de angst te bezweren die mensen verlamt en tot vijanden maakt. Zo hebt u ons uw leven in handen gegeven. Let dan niet op wat ons verdeelt, maar op de toewijding van uw kerk. Vervul uw belofte, maak ons één, dat wij uw gestalte zullen zijn. Brood gedeeld in lief en leed, teken van vreugde en trouw zonder einde. Dat hopen en smeken wij vandaag. Verzameld bidden wij. Maak ons één, uw lichaam een teken, geef ons vrede, door Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. Romanang promecum e passo ne parte di participação. Durante die voorbeide petitionang, nos resta para alguma pessoa que cumpre año e nos não a mencionar uma pessoa que está a walk senta mei junto conosco de nos missa, uma pessoa que me estima mais jovem mês, uma pessoa que está forma parte de nosso werkgroep, op je acaba uma pessoa mais humorístico, uma pessoa que está malu com cuta eta bem sumisa eta trempang eta prepara e coffee que para cada um de vocês. Dou forte aplauso ao Maybelline Gonzalez. Maybelline, marcha para bem. Deus drama sua bendição riba bo. Anto para porque é mesmo do chien de gota. Alguma participação? Comissão Cultural, Rinconero, Comissão Missa na Tilburg e Comunidade Católica Sempre Uni de Breda, está invitar nos cada na 2 santos sacrifícios de missa com o oro presidido do pastor Curtis. O primeiro santo sacrifício de missa tem lugar já domingo 1 de junho, da outra semana, na Michaelkerk, Hoogouds 67, na Breda. Cor United Voices of Joy lote presente. E a seguinte semana, já domingo 8 de junho,
pastor Curtis Lotakinang, na Peter São Paulo Kerk. Todos misa te começa 3 horas de meio-dia, então cor reunido em Cristo, lo anima e celebração aí. Itu wordt bom mini. Já sabra 21 de junho, nós temos estado sacrifício de missa extraordinário na Basílica de Sint Servaas na Maastricht. Nós também estamos organizando com toda outra comissão que está organizando missa de papiamento na Holanda. E, mais claro, nós evitamos também para ter presente. Adres da Keizer Karel Pijn 3. 7 anos nós organizamos a minha bike auto. Passo o tempo e minha canta. Nós vai fazer um panco auto. Ora, mais tarde, foi para que a plaça na Vrijthof. Vai pagar quase de 5 euros. Então, ainda me estrapa a gasolina. Aqui, door commissaris aí, nós temos busreis. Que custa de 5 euros, dat zal je Jakinang bij Maastricht. Moet je erin op de bus, moet je pakken de 5 euros, moet je brengen op de bus, moet je bij mijn bag voor de 5 euros. Ik keer ze prijs te hoop je rationabel. Se você sabe que a prijs que nós temos que pagar para a bus, é quase 1.700 euros. Roosje, de persona, que está regel de bus, que ben se você quer mais informação, tocante de busreis aqui. Passa seca roxa, nós lo salis nuevo rementa, nemisa aqui depois de bantopa gezellig, nós também está reiga para ne bantopa, para não paga nada, que bem não compra nada, hanya botanya, que bem nós está se para bostan, o turco bem, para bostan nós está se, nem na trando hopi duro, que rebi, que bem bota welcome, porta boca bisa outro. Geef door naar otro en também toerente welkom. E na estado de sacrifício de missa aqui também nós temos Core United Voices of Joy kulo anima e celebração aqui. Nós também essa tem quando tem canta, minti no de missa mas. Nasi Core nós temos diferente pastor dan kulo te presente. Talvez seja missa extraordinária, mas nós acerca tur pastor kuta hasi celebração na papiamento para a comunidade antiana na Holanda para te presente. Nós temos pastor Lemans Jakinang, mesmo que também vai presente, lota de nos bus Jaki, também conosco, bem bem conosco. Nós temos padre Wiebe, que padre que trabalha opi aí também na Corsau, ou que está assiste celebração na Zwolle. Nós temos pastor Jansen, que é bastante também tudo conhecido, o pastor que sempre na comissamento acá na conosco, também para Limburg, lota presente. Tinha deacon de Basílica, que lota presente, deacon John Doutsenburg, capelán Ignatius. E também voor Bonaire, vicario Marco Huischuur. Marco Huischuur está aqui na vakantie, então pastor que andança aqui na Holanda, aí biba o aqui trano aqui na Bonaire, está dominar papiamento up and top, e missa que está full também na papiamento, que é itor tá bom midi. Seguinte estado de sacrifício de missa, 29 de junho. Nós evitamos no serviço aqui na Tilburg, na papiamento, com o vicario Marco Huischuur. Dus ele tem no dia 21 na Maastricht, plus 29 aqui na Tilburg. Ele sabe Steven, wapa e missa tá yeng. Me diz que pastor, me tá se me best, me publica só me sei daí, evitar não bem, de como se vai, me tá bem feio boneiro, me tem que não, me sei não, wapa não bem missa, né pastor? Me tá se invitação, dus yudami bom, yudami por bem, aí é missa yeng. E dia em nós celebramos também a festa de paróquia aqui, que é a festa de Peter São Paulo Kerk, e nós dedicamos a celebração full na nos tatanang. Já domingo 20 de julho, nós temos invitado no serviço de missa na papiamento aqui não. E dia em nós temos pastor Jansen. Pastor Jansen tem back aqui não de 20 de julho. Pois boca bisa outro. Anto para pastor Jansen também que é importante que bem aí missa yeng. E assim então sigue bem mais bia. Me sigue com outro missa internacional que tem na Haarlem, dia 3 de julho. Lo tem diferente grupo na de outra nacionalidade presente. E nós também aqui da invitar para ter presente. Nós queremos busje chiquito para a banda na Haarlem. Se tem que te interessar, please acercar-me depois de missa
ja, met die ongeveer sa quanto hen nos sta, então que nos por regel um bus, nos sai Jackie bij emissa na Harlem. Nós lota participativo também durante die emissa. Nós rumang elba lo asi parte petição, então nós lota também parte de ofrenda per diferente nacionalidade presente de empanha de folclore. Missa seguro único e upgrade para parte maak mee. Ok, depois de missa, maneira já te costumar, para mim me sigue se porque tá altura de missa na aqui e bom nota hanya e flyer nang of bom noting boqueta na altura pasta mas se que me depois de missa, então assim me pode mandar o tudo flyer na nitura missa na aqui, então bom mês para que dia, fecha, adresse, horário, etc. Depois de missa, a maneira costumar nós temos mesa de cosdushi, nós temos Johnny Cake, letter, tert, pastiche, sausage, roll, croquette. Então, nós estamos guardando também um tour de coffeezal, para nós podemos conversar rato com o outro. Me queria mandar aqui na Peter Derks. Peter Derks está para mensagem que estão também, Moriel, conhecer, de Lucas Kerk. Estamos a visitar Lucas Kerk aqui na Tilburg, conhecer Peter Derks. Toevallig é também bezig coördinando para me receber já website. Sabe toch? Weet je nog? Ik ben met de communie bezig, met de coördineren van de communie. Ik doe het in het Nederlands, Peter. Dus ik ben heel erg blij. We hadden vandaag geen priesters kunnen vinden. Kon geen priester vandaag aanwezig zijn. Dus we zijn heel erg blij dat jij vandaag, zeker voor de continuïteit van de vieringen, dat jij vandaag beschikbaar was en bereid was om vandaag de woord- en communieviering met ons te doen. Dus dankjewel, Peter. Mi queria mudar aqui também a nos lector. Mi queria mudar aqui também a nos acolit e nos René. Dank também com o piano está lubide, mas se dá chique atrás, não me nota mire. Para nos Ryan de live stream, também se está para trás. Se em caso depois de missa, porque há um link para o que é celebração back também para se caminhar me pode dar o link. E dank também mais com o cara nos cor de Jawe com a cor United Voices of Joy. Então, se você tem um book, na página 16, também você mira que nós estamos a organizar concerto de Cor United Voices of Joy. Não é assim, dá um forte aplauso. Pues save the date, é de 1 de outubro, dentro da agenda. Estão com a vai passar sabe que comida papia aí que nós só tinha trobe pois que dependem são 10 cartas não lo sali e assim na para também tipo cartas não só cartas não tá limitado nós acaba overleg com cart antal só nós também de anto des hora chega up is up sim não me sai sei também aqui me que invitar turma manang Tur mamanang kutay presente pa bindilanti. Pasina vos voor receber vos dan bendición y nos tiene un regalito chiquito para cada uno basang. Ik vraag alle moeders om naar voren te komen om een zegen te ontvangen. Mucho costa. Beste mensen, we zitten nog in de Maria-maand, in de meimaand. En als ik denk aan Maria, dan denk ik, Maria is de eerste volgeling eigenlijk van Jezus. Zij was de eerste die mocht horen dat dat kind wat in haar buik aan het groeien was, een heel bijzonder kind zou gaan worden. En ze kende Jozef nog niet eens zo lang.
En toch aanvaarden ze direct die hele bijzondere boodschap. Ze was ook de eerste die het leven in haar buik heeft voelen groeien. Die het eerste die contact kreeg met die wij uiteindelijk Messias zijn gaan roepen. Ze luisterde als vrouw naar de stem van God. En ze gaf zich daar ook aan over. En als ik denk aan de moeders die ik ken, ook mijn eigen vrouw, dan zie ik moeders heel vaak als mensen die goed zijn in luisteren. Beter vaak dan vaders, als ik het 1 keer zo mag zeggen. Luisteren naar de stem van God, luisteren naar kinderen, luisteren naar wat er echt nodig is. En als ik het dan vandaag denk aan het thema van de viering, ook luisteren naar de Heilige Geest, wat die van je vraagt. Maar ik denk ook dat luisteren, het is niet altijd makkelijk. Want soms gaan je kinderen wegen die niet de jouwe zijn. Zoals Jezus ook een hele bijzondere weg ging. En daarom is het goed dat we God vragen om zegen. Om goede moeders te zijn, om goede moeders te blijven. En ook om goede vaders te blijven. En goede oma's en opa's te blijven. Dat we mogen luisteren naar de geest van God, naar elkaar. En dat we dienstbaar en liefdevol in het leven mogen staan. We bidden God om zegen. Goede God, zegent gij onze moeders. Die het beste willen voor hun kinderen, voor alle naasten. Zegent gij ons allen. Ik wens onze moeders het allerbeste. En dank je wel dat jullie dat ook met zoveel overgave proberen te doen. Rumanang na nome de nos comisión, nos que deseamos cada un bom hora de caminar para casa. Todo mama na dai regalito de nos, bom e dulce comienzo de semana e corda com Papa Deus estima vos nang e nos também.